Ik had het er net al over. De IPCO is begonnen, het Interparlementair Koninkrijksoverleg. De delegaties van de parlementen van Nederland, Curaçao, Aruba en Sint Maarten zijn bij elkaar op Aruba. Vanochtend was het tijd voor de openingsspeeches en ook voor een informatie over hoe het gaat met de verschillende landen binnen het Koninkrijk. Ik heb dit deel van mevrouw Songul Mutluer gepakt. Zij is de delegatieleider van Nederland en geeft aan wat de Nederlandse situatie in relatie met het Koninkrijk is. U ziet een deel van de speech. Later vanmiddag wordt de volledige speech van Songul Mutluer op de website van Extra geplaatst. Maar kijk in ieder geval naar dit stuk. Afgelopen december mochten wij in Den Haag tijdens de Interexpo delegaties van de eilanden ontvangen bij de Commissie Koninkrijkrelaties van de Tweede Kamer. En ik moet zeggen, dat vond ik een hele fijne ontmoeting met een enkele van jullie. En het is dus nu ook extra waardevol om vandaag een aantal van u hier weer te zien. Want niets vervangt het echte gesprek. Dat we elkaar zien, dat we elkaar horen en dat meer is dan alleen aanhoren. Voor mij is dit de tweede keer dat ik in mijn hoedanigheid als Kamerlid op de eilanden ben. Maar wie hier rondloopt en met mensen spreekt, die verliest onvermijdelijk zijn of haar hart. Want dat heb ik in ieder geval ervaren. En dat heb ik ook meegegeven aan onze nieuwe Kamerleden die hier voor het eerst zijn. De vorige keer dat ik hier was, bezochten we de gevangenis op Curaçao. We waren op Bonaire, we zagen wat migratie betekent in het dagelijkse leven. Wat armoede doet met gezinnen, hoe hoge huren mensen vastzetten. We hoorden de roep om meer veiligheid bij de politie en om meer vertrouwen. En ik herkende dezelfde problematiek als in Europees Nederland. En eerlijk gezegd, daar is iets ook bij mij geraakt. Omdat ik toen nog scherper voelde hoe diep onze verbondenheid is en hoe groot onze gezamenlijke verantwoordelijkheid. En ook gisteren hebben we als delegatie veel gezien en besproken. Met de gouverneur van Aruba, de heer Boekhout, met het kabinet, minister-president Eman en de ministers Kroes, Wever en Cecilia. We bezochten de raffinaderij en we gingen van gedachten wisselen over de toekomst van dat terrein en wat daarvoor nodig is, in aanwezigheid van minister Douwers. En we spraken met ondernemers en wat nodig is om klaar te zijn voor de duurzaamheidsambitie en de energietransitie bij Mr. Green. En we spraken met zeer talentvolle jonge mensen en over het creëren van kansen voor start-ups bij de Cybersecurity Center of Excellence. Juist omdat zij economische diversificatie kunnen bevorderen, die start-ups. En brain drain kunnen voorkomen en tegengaan. Dit zijn geen losse dossiers. Het zijn de bouwstenen voor een mooie, duurzame toekomst op de eilanden. En ik denk dat dat kan door middel van samenwerking. Ik geloof dat dat kan door middel van samenwerking, gebaseerd op respect. Respect voor elkaars positie, maar ook respect voor elkaars autonomie. Geen relatie van boven en beneden, maar van naast elkaar. Verschillend, maar gelijkwaardig en altijd in verbinding. En terwijl wij hier samenkomen, gebeurt ontzettend veel om ons heen. Mondiaal, regionaal en lokaal, want de wereld is onrustig. En die onrust stopt niet bij de grenzen. Het raakt ook onze koninkrijk. En ook in Nederland zelf was het allesbehalve rustig. Dat mag ik zeggen, want in 4 jaar tijd heb ik 3 verkiezingen meegemaakt. En ik denk een enkele van mijn collega's ook. Kabinetten vielen, we hadden een demissionair situatie, zelfs een dubbel demissionair. Maar afgelopen jaar in november veranderde de samenstelling na de verkiezingen van de Tweede Kamer ingrijpend. Er zijn nieuwe partijen die zijn toegetreden, 50PLUS onder andere. Andere partijen verdwenen, de NSC, de verhoudingen verschoven. En de Commissie Koninkrijksrelaties is opnieuw samengesteld met zeer fijne, enthousiaste collega's. En dat brengt nieuwe energie, maar ook een grote verantwoordelijkheid. Want kennis, geschiedenis en uitdagingen en ook gevoeligheden binnen het Koninkrijk laten zich niet inwerken in een paar maanden. Continuïteit is hier geen luxe, het is een randvoorwaarde. En gelukkig is die samenstelling van de Eerste Kamer op dit dossier constant gebleven. Er ligt inmiddels een coalitieakkoord en binnenkort treedt een nieuw kabinet aan onder leiding van premier Jette. Op 23 februari staan de bewindspersonen op het bordes. Een minderheidskabinet met 3 partijen. D66, VVD en CDA. Wat wij in Nederland niet vaak zien. Ja, dat brengt onzekerheden, maar het biedt ook kansen.
Het vraagt namelijk om samenwerking, om dialoog en om het overbruggen van verschillen, ook met de eilanden. En het Koninkrijk wordt ook expliciet genoemd in het coalitieakkoord. Eén zin blijkt, naar wij gisteren begrepen, wat vragen op te roepen. Namelijk dat de eilanden kunnen verklaren onafhankelijk te worden als ze dat willen. Nou, die vragen die zullen wij ook doorgeleiden naar de andere partijen, omdat volgende week de regeringsverklaring zal plaatsvinden. Verder benadrukt het coalitieakkoord dat het Caribisch deel van het Koninkrijk volwaardig onderdeel is van Nederland en dat nieuw beleid in principe ook daar wordt toegepast, tenzij er zwaarwegende redenen zijn om dat niet te doen. Er is aandacht voor de versterking van bestaanszekerheid, goed bestuur, economische ontwikkeling en klimaatbestendigheid op de eilanden. En daarnaast bevestigt het kabinet dat Nederland verantwoordelijk blijft voor de veiligheid en voor de verdediging van het Caribisch deel van het Koninkrijk. Mooie woorden, papier is geduldig, uiteindelijk moeten we dat ook in gezamenlijkheid laten zien via beleid. En daarom moeten wij in constante verbinding met elkaar staan. Tijdens de begrotingsbehandeling van de koninkrijksrelaties, maar ook recent tijdens de debatten, zijn wel belangrijke besluiten genomen in de Kamer. Besluiten die misschien technisch klinken, maar die voor mensen op de eilanden grote betekenis hebben. Over betere en toegankelijke informatie bij noodsituaties. Over betaalbaar openbaar vervoer. Over de capaciteit van de kustwacht in een regio waar migratie en geopolitieke spanningen toenemen. Maar ook over Cedibon. Een dossier waarin milieu, gezondheid, bestuur samenkomen. En daarover zal in maart verder een debat plaatsvinden met de staatssecretaris. Ook al is het in eerste instantie een landsaangelegenheid. Daarnaast ligt er een wetsvoorstel bij de Tweede Kamer dat direct raakt aan de versterking van jullie lokaal bestuur. Niet in theorie, maar in praktijk. Ook zien we dat in het Caribisch Nederland veel is gebeurd. Op Bonaire is het bestuurscollege gevallen, dat is bestuurlijk ingrijpend. Raakt ook inwoners die behoefte hebben aan stabiliteit. En tegelijkertijd lopen de trajecten rond de herziening van de Wolbes en de Finbes, gesprekken over zeggenschap, autonomie, de rol van de Rijksvertegenwoordiger en de balans tussen lokaal bestuur en de Rijksverantwoordelijkheid. Dit zijn geen eenvoudige gesprekken, maar het zijn noodzakelijke gesprekken. En dan is er nog de klimaatzaak van Bonaire, een zaak die duidelijk maakt dat zeespiegelstijging, hitte, koraalsterfte en natuurverlies geen verre toekomst zijn, maar dagelijkse realiteit. Ook staan we stil bij onze gezamenlijke geschiedenis. Op 16 november herdenken we de First Salute, een moment dat herinnert aan de internationale betekenis van deze regio. En het is goed dat we dat samen doen. Niet om het verleden te romantiseren, maar om het te begrijpen en om er lessen uit te trekken voor de toekomst. En terwijl we dit alles bespreken, nemen de geopolitieke spanningen toe. De oorlog in Oekraïne, dat duurt voort. De ontwikkelingen in Venezuela vragen voortdurende aandacht. De internationale verhoudingen verschuiven. De economische drukmiddelen worden zichtbaarder. De machtspolitiek wint terrein. En dat raakt ook ons koninkrijk. Onze veiligheid, onze economie en onze weerbaarheid. En juist daarom is het essentieel dat wij binnen het koninkrijk stevig blijven staan, samen. Want het koninkrijk, dat is geen constructie van papier en van verdragen. Het is van mensen. Wat we in deze tijd nodig hebben, dat is moed om ook eerlijk te zijn, maar ook verschillen te benoemen en vooral moed om elkaar niet los te laten en samen te werken. No sta differente, pero junto no sta más fuerte, cu respect, cu dialogo y cu courage nos por seguir traja junto más adelante.